directo. De Laira no está. De Laira no está. De Laira. We zijn al live. All in. Hele goede avond, man. Goedemiddag, goedemorgen, wat het ook mag Ja. zijn. Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Mijn naam is Nathaniel Werleman en ik ben hier met... Guillermo Leona. What up, we zijn er weer. We zijn er weer. Goed je te zien, man. Heerlijk. We zijn er weer, we mogen weer. We mogen weer. Vandaag geen bad guy. Oh ja, hij is op vakantie? Of? Nee, hij is er niet. Hij is naar Jamaica. Oh, bad guy gaat niet naar Nee, Jamaica. bad- Nee. Bad guy is gewoon thuis. Hij is thuis, hij kijkt en hij komt wanneer er wat gebeurt. Hij wordt ook niet door de douane doorgelaten, hè? Hij mag niet naar Cura, denk ik. Ze staan hem te wachten daar, hoor. Hij mag niet naar Ik Cura. hoor je, ik hoor je. Laten we gelijk de spits afbijten. Waar gaan we mee beginnen? We gaan beginnen met de top 3. NL. NL, Nederlandse Eredivisie top 3. Leuk weekend achter de rug. Niet voor iedereen. Want je hebt volgens mij in de vorige aflevering toegegeven dat je een Feyenoord-fan bent. Ja. Dan heb jij geen Had ik best- eigenlijk niet moeten doen, denk ik. Want ja, Dus dan wil ik gelijk vragen, hoe was jouw weekend? Of ja, laten we... Nee, ja, Feyenoord stond op 1. druk het nog maar even in. Helaas, de reality. Oké, we laten met PSV beginnen. PSV heeft AZ gekant. Althans, eerste helft. Bro, ze overwonnen. begonnen gallery play te spelen. Broer. Tweede, maar oké. Waar ging het mis bij AZ? Waar ging het niet mis? Bro, alles ging... Ja, ik moet zeggen, de eerste goal werden ze geholpen. Daarmee help je PSV ook hoe ze nu voetballen. Nog erger in een gallery vibe, zeg maar. Maar ik moet zeggen, PSV was echt vurig, man. Guus Til wordt gewoon weer gelinkt aan Nederland. Hè, op basis van hoe die speelt in de spits. Wat vind je van die? Als Nederlands elftal watcher. Begrijp je bepaalde journalisten die dat roepen? Of hebben ze zoiets van, "Mwah, hij doet het niet verkeerd in de spits." Het werkt wel, hè? Kijk, het werkt, bro. Maar... Nederland is gewoon depressief. Weet je toch? We hebben gewoon een spits nodig, zeg maar. Ja. We hebben geen spits. Ja. Als je Guus nu ineens voor 1 gimma, je weet toch, we hebben geen spits. Dat is gewoon de reality. Maar je ziet dat het snel kan gaan in Nederland. Als je even presteert op een positie van... Hey, Nederlands elftal, Koeman moet even gaan kijken. Hebben ze Straatsboeg gekeken, denk je? Daar gaan we het zo over hebben. Ik zie je bent ready. Ja. Ja. Wat hallo. Statistieken liggen, ja. Oké, ja, nee, hij is net terug, bla bla bla. Smoesje. Er wordt geleverd. Je kan die man meenemen. Want als die man gewoon... Of is het weer zo op dat Nederlandse? Ja, definitieve selectie is al uitgebracht en... Is dat het? Wat is het nou? Want ik snap het niet. Want oké, cool. Ja, zie je, nu ga ik alweer gelijk de keer. Want oké, cool. Wacht, dit is de bad guy van Nederland? Nederland is alleen maar bad guy. Want Nederland krijgt alleen maar kritiek. Omdat Nederland gewoon hoog presteert. En ik begrijp gewoon bepaalde dingen niet. Snap je? Bepaalde dingen moeten gewoon eerlijk gaan, vind ik. Alsnog vind ik het... moet ik weer zeggen? Nee, oké, nee. Ik ben met jou. Time. We komen zo daar. Nee. We waren nog bij de top 3. PSV. Ja, top 3. AZ opgerold. Ja, PSV... ja, man. PSV is los. Ja, ze zijn goed. Maar ja. Waar heb je moeite mee? Omdat ze nu de plek hebben overgenomen van Feyenoord? Of gewoon omdat Ja, niet zozeer. Maar gewoon omdat hun selectie gewoon zo groot is, man. Ja, ik hoor je. Dat is het gewoon. Snap je? Kijk, als Feyenoord ben ik gewoon blij, zeg maar, hoe we groeien. Want eigenlijk... Na de 10-0, dus na dat alles echt helemaal fout is gegaan. Een echte supporter die ziet, zeg maar, hoe het weer is opgebouwd. Ja. Snap je? Dus weer gewoon helemaal vanaf de nul. bodem, ja. Jeugdspelers. Nieuw cement aanwerken. Helemaal weer alles verkopen. Je jongens gaan naar Nederlandse elftal. Omdat je zo verdedigend speelt. En Louis van Gaal die dacht ook heel toevallig, heel verdedigend. Ze presteren allemaal. Je kan ze verkopen. Tot aan jarenlang niks winnen. Beetje bij beetje steeds hoger opkomen. Daarna weer, oké. Voorrondes Europa League. Net niet gehaald. Daarna Europa League. Daarna kwam Conference League. Klopt. Oké, we halen dat finale. Daarna na dat Europa League. Kwartfinale. Weer Europa League. Daarna Champions. Ja, oké. Ja, Snap je? Dus het is gewoon echt aan het groeien. Dus als Feyenoorder, als een echte Feyenoorder, ben je gewoon blij hoe het gaat.
de 2 kampioenschappen die je ook hebt gepakt. Dat, is lekker. Is Is lekker om het even... Maar ja, je moet niet te snel van stapel gaan. Ja, zeker. Snap je? Dus het is gewoon top hoe het gaat eigenlijk. Ja. We mogen niet klagen. Van Persie doet het gewoon echt naar behoren super, super leuk zelfs, vind ik. Want je merkt ook echt een echte voetballer als trainer. Yes. En meestal gaat dat niet altijd goed. Maar je ziet ook zeg maar, dat hij bepaalde dingen meer begrijpt als voor de spelers. Dus voor de spelers, dat is het gevoel wat ik krijg. Ja. Voor de spelers lijkt het de juiste trainer, zeg maar. Snap je? Ik Dus, denk ook dat die jongens met hem weglopen. Op basis van wat hij heeft gepresteerd. En Snap je? hoe hij ook kan zijn als mens, denk ik. Snap je? Dus, wel- en ook bijvoorbeeld, dan ga ik weer te snel, maar bijvoorbeeld Van Lente die wordt dan geselecteerd. Hij vindt het niet erg. Snap je? Ja. Nee, die jongen is niet oververmoeid. Nee, je weet toch, hij moet gewoon gaan. Snap je? Want je weet toch, en alleen een echte speler, die kan zich zo inleven. Die kent die straatjes, noem maar op. Het is heel onbeschoft eigenlijk. Waarom is de telefoon niet? Ja. Ja, is geen stress. Ik werd... de vorige aflevering ging het ook goed. Ja, maar dat is uitgeknipt, mag niet uit. Oh, oké. Oh. Dan krikken we dit ook. Je hebt Nee. het. Om gelijk... Ja, oké, PSV is dan nu eigenlijk 3 punten los. Ja. AZ, mindere dag. Kunnen we daarbij houden? Ja, mindere dag, man. Ja, Nee, veel- AZ heeft gewoon echt een veel, getalenteerde groep. Ja, dus Snap een je? jonge groep ook die... Het is een jonge groep en selectie-wise is het niet hetzelfde als PSV. Bro, kijk, PSV, de selectie is gewoon monster. Ja, klopt. Snap je? De bank is gewoon een andere team, de basisteam. Ja, klopt. Snap je wat ik bedoel? Klopt. En vooral in de eredivisie. Dus je moet wel realistisch zijn en realistisch blijven. Dus ja, PSV heeft de beste kaarten. Maar omdat Feyenoord gewoon zo goed doet, Maakt het eigenlijk ook gewoon alleen maar leuker hè, voor de Eredivisie. ja, maar dan hoop je ook veel sneller, zeg maar. Ja. Snap je? Dan nu gelijk naar Feyenoord dan. Wat was een collectieve off-day? Kunnen we het daarbij houden? Ja, Dus- dat moet je gewoon hebben. Dat heb je elk seizoen. Oké. Je moet het niet vaak hebben. Nee. Je moet het niet vaak hebben, maar dat heb je elk seizoen. Snap je? En Go Ahead Eagles is echt... Kijk, als Go Ahead Eagles van Aston Villa wint... Vorige keer zeiden we het. Go Ahead Eagles wint van Aston Villa. Feyenoord Ja, klopt. verliest van Aston Villa. Klopt. Go Ahead Eagles is niet zomaar iemand waar je naartoe kan, Vooral daar hè. Dan, kan gaan. Ja, PSV had het geweten vorig jaar. ja. Snap je? Dus Kan gebeuren een keer. ja, het kan een keer gebeuren. En, Nederlandse gezegde, je wordt kampioen tegen de kleinere ploeg. Zuiver. Snap je? Dus in de toppers is het leuk om te winnen, omdat gewoon die rivaliteit is gewoon zo groot. Dus dat is gewoon leuk. Maar echt, die kleine ploegen, daar moet je gewoon die punten pakken, man. Want dat is altijd lastig. Ja. Die omschakeling is gewoon altijd zo lastig. Maar wat wel gezegd wordt, is dat Feyenoord moeite heeft om topwedstrijden te winnen. Fenerbahce, Aston Villa. Omdat, PSV. omdat kijk, voor eredivisie begrippen is die ploeg gewoon supergoed. Je eerste 11, laten we het zo zeggen. Je eerste 11 tot aan 13. Want je hebt, op de bank heb je soms ook Timber op de bank. Soms ook een Steen kan ook naar de bank. Snap je? Dus Ja. je hebt 13 à 14 spelers. Maar dat is niet genoeg voor een selectie, zeg maar. Ja, Snap je? Dus, maar die eerste 11 is gewoon goed. Is echt goed. Snap je? Dus je hoopt dan ook veel meer. Ja, precies. Snap je? Je gaat veel sneller hopen. En wij Nederlanders die denken ook heel snel zeg maar, dat we daar zijn, zeg maar. Van ja, Ja, je weet ja, toch. ja. Als je in de Eredivisie goed doet, dan kan je het overal goed doen. Niet Nee, ja. Daar zijn Nee. heel veel voorbeelden van. heel veel. Even tussendoor. Shout-out naar Sideline. Jij, maar, bro, als jij geen bonus krijgt, ik weet het niet. Ik wou nog steeds op die envelop, hè? Bro, als jij geen bonus krijgt, maar ik vergeet... Shout-out naar Sideline. Ik vergeet die shit. Elke keer weer. Het mooie is, we moeten er eigenlijk mee beginnen. hè. Maar wij gooien hem altijd, ik dan, random tussendoor. Van Jesper van, oh ja. Ik vergeet het niet. Je weet toch? Shout-out naar Sideline. Sideline. Ik zeg, bon, ja, ik kan delen. Zonder Sideline, geen Qua- middenstip. Maar we geven hem ook een uitdaging dat hij weet waar hij moet plaatsen. Toch niet? Kling. Klink, hey, Hey, tangen, hè. hey, Bro, hey. hij kan wel junta, die man. hè. Kijk of hij hem ook hier kan plaatsen. Kling. No pressure. Hij kan niet. Hij kan niet? kan niet. Nee, oké. Top 3 NL gehad. Laten we gelijk Nou, naar... je kan niet over Feyenoord praten en dan niet zeg maar over Ajax praten, bro. Oh, Dat ja, ga je niet doen. Maar het is geen top 3, toch? Hey. We skippen Ajax. Next. Laten we kijken. Wat is het Of volgende? wou je alsnog wat erover zeggen? Nee joh, donder op man. Ze zijn niet in top 3. We zouden het over top 3 hebben. Ze zijn niet in top 3. Je hebt helemaal gelijk.
Oké, maar los daarvan. Oh, Vind je het Heitinga? is verdiend. Ja? Ja, is verdiend. Want kijk, weet je wat het is? Je kan niet komen als... Kijk, heel vaak denken mensen van... Je doet het wel eventjes met een naam of zo, snap je? En Ja. wat heeft Heitinga nou echt gepresteerd... waardoor hij ineens trainer mag zijn van Ajax 1? Als trainer? Ja. Ik denk dat hij op basis van wat hij heeft presteerd als speler, denk ik, is hij gehaald. En Ja, maar wat hij ze heeft- zeggen, de Ajax heeft hij- DNA. Heeft hij meerdere mogelijkheden gehad? Bij Jong was hij trainer geweest. Het was ook niet zo fantastisch. Ja, het is lastig. Snap je? Dus kijk, ik heb het nooit gezien in hem, zeg maar. Dat goede trainers zijn. Het beste wat ik van hem naar voren kan halen is assistent bij Liverpool. bij Liverpool. Want ja, hij is er niet en het gaat niet zo lekker daar. Dus, maar je weet toch, dat is het beste. Maar Wat, ik heb het wel met hem te doen hoor. Na elke keer sta je onder druk met die vragen. En ja, maar ik snap als trainer dat je ergens positief wil blijven naar je groep toe. Maar iedereen kon zien van het werkt gewoon niet. Dat Ja, maar- spelers ook in interviews zeggen van ja. ja, maar bro, je weet waar je handtekening zeg maar voor zet. Je wordt trainer van Ajax 1 meer, man. Je weet toch, wat denk je dan eigenlijk? Je staat elke week onder druk, snap je? Ja. De moeilijkste supporters, ik vind de moeilijkste supporters van Nederland zijn sowieso Ajaxiden. Want die verwachten dat ze elk jaar winnen. Het maakt er niet uit wat voor soort selecties ze hebben. Wij zijn Ajax, wij zijn de beste. Dus je weet waar je weet toch? Dus de teleurstelling is nu des te groter en pijnlijker. Maar je weet ook als trainer, weet je ook waar je gaat staan. Snap je wat ik bedoel? Ik zou het niet doen. Ik zou nooit zeg maar Ajax mijn eerste optie maken, zeg maar. Snap je? Maar hij komt vandaag dus. Ja, dus. Ja, Dat maakt het juist, zeg maar, de nog. Ajax DNA. Maar dat Ja, maakt het... dan had je Reiziger ook. Meerdere Kijk, trainers. ik wilde dat niet zeggen, bro. Dat is wat ik skipte Er eigenlijk. zijn Maar, meerdere mensen met Ajax DNA die gewoon ook. bro, kijk, als reiziger niet naar voren is gehaald, iedereen die onderpresteert van hem, hoeft niet eigenlijk Ajax 1 trainer te worden. Want de reiziger was de beste kandidaat voor Ajax 1. Waarom niet? Mag me God weten. Maar... Hij kan een dubbele functie gaan fungeren, toch? Want hij is trainer van Dat Jong. mag. Hij mag, maar Dat mag. of Jaxi dat gaat doen. Bro, hij was gewoon 1 promotie verder. Ja. Kampioen geworden met Jong Ja. in KKD. Ja. Er is geen ander. Bro, jij kent alles. Dus jij kent de jonge jongens. Dus destijds dan, hè. Jij kende de jonge jongens. Jij wist wie je moest doorschrijven. Het moment kwam daar om trainer te Hij worden. stond die boys klaar voor 1 eigenlijk. Het moment kwam daar om trainer te worden voor 1. Ja, is lastig. Ja. Iemand anders wordt gekozen. Is niet erg. Kan, want het was Ten Hag geworden, toch? Ja, klopt. Is ook gewoon goed afgelopen. Want hij heeft zijn beste jaren gehad. Want nergens anders kon hij het even laten zien. Maar waarom Reiziger daarna niet is geroepen? Ook op dingen zo, Farioli. Oké, ook goed gegaan. Dan is nu Reiziger de tijd. Want ik weet niet waarom Reiziger niet voor Ten Hag was gegaan. Dat weet ik niet. Dat begrijp ik niet. Ja, oké. Want de beste papieren voor de trainer van Ajax 1 destijds was gewoon Reiziger. Ja. Ja, de meningen zullen daarover verdeeld zijn. En ik weet niet wie nu de trainer gaat worden. Ik weet ook niet. Ten Hag begreep ik laatst dat het hem niet gaat worden. Ik begreep wel dat ze in gesprek waren. Ik ben benieuwd wie de trainer gaat worden, man. Bro, als ik Ten Hag was... Want hij heeft ook een aanbieding van Wolves, toch? Bro, hij mag overal gaan. Hij heeft zijn beste tijd bij Ajax gehad. Ja, klopt. Snap je? Ja. Ik denk dat hij gewoon heel Nederland heeft laten... Bro, je hoeft echt niet meer terug te komen. Want het enige wat nu kan gebeuren is minder presteren dan wat jij al hebt gedaan. En wat hij heeft gedaan bij Ajax is supergoed. Dus als ik hem zou zijn, als ik hem was, I wouldn't do that. Ja, zuiver. I wouldn't do that. Ik denk dat we een stukje Ajax even zand erover kunnen gooien. Hoeveel is dat, Sanse?
Ja, nee, want dan, want dan kan ik kan niet meer zeggen top 3. Hoeveel staat Ajax? Ze staan er niet goed voor, laten we daarbij houden. De exacte positie weet ik niet. Misschien kan de producer Produce. even kijken op de achtergrond. Ik denk- Want eigenlijk is het top 3. Dus, maar voor Ajax maken we het de top... Top 4. Top 4. Top 4 voor Ajax. Maar de gat wordt alleen maar groter, hè? Nee, AZ heeft, maar ze hebben ook verloren van Utrecht. Ja. Hoeveel punten achter Feyenoord? 4. Oh, 8. Oh, wauw. Wil je nog even erin hebben? Nee, ik vroeg alleen. Ik heb het alleen gevraagd, bro. Vaker. Eén koppertje. Ja. Oké, Nu is het international break. international break. Selecties. We beginnen met Nederlands elftal. We beginnen daar. Nederlands elftal selectie. Nieuwe naampie. Zeg het maar. Je boy. Haha! My guy! Wat zei hij over Valente net? Begin van de aflevering. Bro, hij vindt hem niet zo... What? Producer, wat vond jij van Valente? Zeg eens even eerlijk. Ik weet niet. Haha, niet durf je niet. Nee, maar ik zeg je eerlijk. Verdiend, man. Verdiend. Weet je, als Onze je, hengst. je komt van Groningen. En zijn de meningen van, ja, gaat hij het wel redden? Gaat hij het aankunnen? Mooi voorbeeld was toen met Khalid Boulourouche. Ik vind hem te licht. Dit, dat. Mooi dat hij zijn woorden daarna terugnam. Dat hij excuses had aangeboden. Maar die man... Misschien was hij te licht, toch? Bro, Die wedstrijd, nee. Kijk, je geeft die man is 2,60 meter of zo, bro. Hoe lang is hij? Je geeft een analyse of Valente. wat je ziet op dat moment. Ja, op dat moment. Maar kijk, er zijn bepaalde dingen moet je wel zeg maar voorzichtig mee zijn. Kijk, ik ben ook wel gewoon kort op dingen. Heel snel kort op dingen. Maar wat ik doe is, ik laat 2-3 wedstrijden even gaan. Even checken. Even kijken, je toch? Zeg maar, je toch, 2-3 wedstrijden laat ik even gaan. En dan, kijk, als ik 3 wedstrijden hetzelfde zie. Ja, cool. Dat is nou klaar, ja. Snap je? Net als nu, we zijn genoeg wedstrijden in. Ik vind Stijn niet een goede 10. Hij is gewoon een tweede spits. Schaduwspitsie. Maakt gewoon... Met diepgang. Ja, Dat is het eigenlijk. maar maakt gewoon zijn goede goals. Neus Maar voor de goals, ja. een 10, dat ben je niet. Maar Valente, Maar Valente is een goede middenvelder. bro, die man, het De rust. overzicht. De overzicht. Paas tussen de linies. Hij kan lopen met bal aan de De voet. indribbelen. En echt indribbelen, diepgang. Op snelheid. Is er ruimte? Ik ga wel lopen met die bal. En echt lopen met die bal. Want Heb mensen ik ruimte om te schieten? Schiet ik. Ja, Raak. ja. Jammer tegen PSV, maar goed. Zo, dat was, die was makkelijker om te missen, maar shit happens. Shit happens. Overkomt ons allemaal. Ja. Maar dik en dik verdiend, man. Snap je? Maar nu in het Nederlands elftalproces. Jij bent die NL-watcher. Ga je me in de fase van hoe Nederlands elftal er nu voor staat? Tuurlijk. Die Ja? man moet gewoon play. Eerste keer maar gaat hij niet play. Oké. Eerste keer maar gaat hij niet play. Oké. Tweede keer maar. Wie? Litouwen? Bro. Litouwen? Broer. Ha. Ga lekker voetballen. Ga lekker voetballen. En kijk, dat is ook heel mooi voor het Nederlands publiek. Want Nederlanders willen je dan altijd zien. Maar dan als je Litouwen hebt, ja, dan kan je het wel makkelijk laten zien. Ja, dan kan je Snap je wat ik bedoel? lekker gaan ballen. Op de plaats van Gravenberg? We kunnen toch? Moet wel. Even lekker... Hij is tweede man voor Gravenberg. Ja? Hij is de reserve voor Gravenberg. De reserve voor Gravenberg. Op basis van hoe hij nu presteert bij Feyenoord en hij gaat zich natuurlijk doorontwikkelen. Plekje voor in het WK-selectie? Jawel. Ja? Jawel. We hebben niet zoveel spelers, hè? Huh? Op wie? Nee, meenemen gewoon op de mee- selectie voor WK. Hij gaat sowieso mee, man. Kijk, de selectie... Je moet je bedenken, zeg maar, de selectie wordt steeds meer... Timer. Ik ga je nu timer. Nu ga ik je hem erin gooien. Je mag één van de twee meenemen. Valente, Kees Smit. Boem! Sorry, papa. Ik moest hem gooien, man. Sorry. Ik neem een slokje, ja. Neem je tijd. Wil je erop terugkomen of heb je zoiets van... Ah, we hebben al een tijdje. Wacht. Oh. Dat is een mooie, Ja, man. sorry, man. Ik moest hem gooien, man. Dat is echt een mooie. Chicken out, man. Ja? Ja, ik chicken out bij deze, We man. komen erop terug, man. We komen erop terug. Ik Laten we chicken even- out Ja, bij deze, ja. man, bro. Ik zeg je eerlijk, man. Want ik gun Valente echt. Want Valente is ook echt goed. Maar je boy Kay... Maar mijn boykie. We Mijn komen boykie. erop terug, man. Oh, we komen erop terug, wauw. Maar goed, gaan ze gelijkspel is genoeg tegen Polen? Ja, maar gelijkspelletje genoeg.
Al is Polen uit altijd wel een Polen is vervelende- gewoon, je moet je gewoon serieus nemen. Lewandowski is terug. Hè, tricky. Hey. Zelfs uit, altijd lastig. Lewa. Ja. Snap je? Is gewoon terug. Hè, tricky. Het is wel ongekend, man, hoe die man... Snap je? Ja, man. 37 jaar. Gaan ze het Nederlands elftal lastig maken daar? Ik denk het wel. Het is niet zo makkelijk als hoe het lijkt, zeg maar. Leuke spelers. Nederland kan het zo moeilijk maken hoe ze zelf willen. Dus laten we zeggen, als je de eerste half uurtje 2 goals maakt, kan je het uitspelen. Ja. Als de eerste half uurtje op 0-0 laat, Ja. Kan het... ja, dan moet ik weer gewoon serieus gaan kijken Ja. naar die game. Man. Dan moet je om in... Maar nu kijk ik gewoon half naar die wedstrijd. Nederland zei half. Weet je toch? Dat is mijn team, maar... We gaan PlayStation We got gewoon this, we got this. on the side. Snap je? Maar 0-0. Als het te lang duurt, is het die elftalfoto. Zo Shit. Nu moet ik boem rechts zitten. Moet ik die boys in de party zeggen van boys, wacht even. Ik hoor je. Snap je? Niet die merk laten zien. Nee. Oh ja, deze kant is het ook toch? Ja, maar daarom, laat het in de lucht. Ze moeten ons sponsoren, bro. Yellow. Ja. Nog wat over Nederlands elftal? Of heb je zoiets van... Mega! Brandlos. Mega! Ze hebben net iets gevraagd in de persconferentie. Heb je gezien? Nee. Zeker, Wat waarom, hebben ze gevraagd? waarom die niet opgeroepen is, waarschijnlijk. Denk ik. Zou leuk zijn. De meest dat ik logische, dat even hoor. is de meest logische vraag, denk ik. Maar voordat hij daar komt, wat vind jij? Ja, nee, ik weet het niet meer. Dus ja, wat moet ik vinden, bro? Die man, hij heeft 2 keer geprikt weer, hè? Ik zag een mooie dansje in de kleedkamer, dit, dat. Snap je? Dus geblesseerd is hij niet. Nee. Dit keer niet, maatjes. Heb je gisteren nog 1 of 2 seconden overwogen iemand toe te voegen aan je selectie? Want? Nou, Emega maakte er 2. En vorige keer noemde je hem zelf als iemand in wie je nog wel geïnteresseerd bent om hem een keer te zien. Hij is natuurlijk de hele tijd geblesseerd geweest, dus logisch dat hij er niet bij zit. Maar dat wordt dan wel laat, hè, maart, dacht ik. Ja, ik weet niet of het paniekerig zou ogen, wat mij betreft, als ik afwacht tot de zondag of hij wel of niet kan spelen. Natuurlijk heb ik het gezien dat hij gespeeld heeft, 2 keer gescoord. Maar dat heeft mij niet doen veranderen. Als je nou plaatst tegen Polen en je zou nog hier en daar misschien iemand wat eerder terug kunnen sturen naar Brazilië of wat ruimte kunnen geven, dan zou dat een optie Nou, we zijn. hebben 5 spelers die staan op een kaart. Dus bij een tweede kaart, gele kaart, beter gezegd tegen Polen, dan kunnen ze de laatste wedstrijd niet. Oké. Nou, we weten genoeg. Ja? Ja, we weten genoeg, toch? Dus het is nu wel dichtbij. Eindelijk. Dus hij moet 5 goals maken. Na 57 goals of Hij zo. moet 5 goals maken in de wedstrijd. Wordt hij opgeroepen. Gelijk. Weet je, Hij is niet geblesseerd, bro. We zien het wel. gaat hij mee naar het WK? Bro, moet. Moet. Anders komt bad guy, hè? Bro. Ja, oké. Emega 2 keer gescoord, die man is goed bezig. Broer, hij moet mee. Hij moet gewoon mee. Wout Weghorst. Even serieus. Even serieus. Nu begin ik boos te worden op deze story, ja? Ik hoor... En mega fit. Bij Woutje kan niet mee. Klaar. Kan niet. Dat zou nog eens een leuke discussie kunnen worden. Ja, ben echt nou, benieuwd, ik wil het wel zien. Oké, nou laten ze eerst zorgen dat ze echt in het WK komen. Nee, doe normaal. Dat ze zich gaan plaatsen. Doe Hey, you normaal, never doe know, you normaal. never know. Doe normaal. Voetbal kan een rare spelletje zijn. Doe normaal. Oké, Ga nou oké. niet zo politiek correct doen voor mij, Oké, bro. alright. Nederland gaat het Moet. WK halen. Moet. Even serieus. Moet. Laten we doorpakken. Suriname. Gaan we die It's Me in de volgende aflevering? Ik wil het echt doen, man. Die Nee, It's niet Me, hè? volgende, want we hebben nog eentje ertussen. Ja, klopt. We hebben nog eentje Ja, ertussen. ja, we hebben een drempeltje. Een recap. Ja. Een recap Van, ertussen. die eerste game. Ja. Ja. Daarna kunnen we... Ik hoop het, man. Ik wil een It's Me, man. Ik ga Appetijt bellen, man. Ik wil een It's Me. Ik ken die drummer van Aptheid. Dus we kunnen wat regelen in de studio. Nou, maar ze zijn niet hier toch, papi? Ze zijn vandaar toch? Ik dacht, we kunnen wat fixen met sideline, maar... Ja, broer, jij loopt heel de die mensen promo, dus je Nee, oké, nee, begint maar- te eisen, neef. El Salvador, thuis, donderdagavond. Hoofdpijn. Ze hadden gelijk gespeeld vorige keer, toch? Tegen hun? Nee, ze hadden gewonnen daar. Hadden ze gewonnen tegen? Nee. Wacht even. Dat was toch die last minute?
Suriname, El Salvador uit. Ze hadden gewonnen. Hadden ze gewonnen last minute of Check gelijk? even voor me. Ze hadden gewonnen volgens mij. Ja? Ze hadden gewonnen volgens mij. Oké. Wacht, check even. Ik kan ernaast zitten hoor. Ik denk het niet. Mijn gevoel zegt dat ze gewonnen hebben daar. Salvador, ja, 2-1. 2-1 gewonnen. 1-2. September. 1-2. Ja, 1-2. Dankjewel. Oké, lekker man. Ja, maar daarom zit je ook hier. Ja, toen Salvador die racistische... Oh, Juist. ja. Juist. Maar kijk, Taya Gema toch? alsnog. Want, je hebt het gezegd net, heel die pool, Kan gewoon door. iedereen rijdt. Kan gewoon door. Ik kan even spieken. Suriname 6 punten. Panama 6 punten. Guatemala 5 punten. El Salvador 3 punten. Er zijn 6 punten nog voor het drapen. Iedereen kan door. Wel tranga, wel spannend. Iedereen kan door. Salvador 2 keer winnen. Ayo. 1 keer gelijk. Ayo. Nee, maar sowieso. Als ze 2 keer winnen, Salvador. dan hebben ze ook voor Suriname gewonnen. Dus. Ja, ook ja. Dat is klaar. Ja. El Salvador mag deze game maar dan niet lassie. Tenminste, met die mindset gaan ze naar Suriname. Maar ja, nee, maar kijk, nu weet ik het weer. Want ja, toen zei ik, ze hebben het daar vervelend gedaan. Dus nu moeten ze naar, Hol van de Leeuw moeten ze nu komen. Nu moeten ze komen. Surinamers, jullie moeten die mannen, Banserio. Jullie moeten die mannen, hoeft niet met negativiteit. Je weet toch? Maar het kan invloed hebben. Maar, je weet toch? Laat wel horen van je weet toch? Want ze hebben jullie mensen echt slecht behandeld. Ja, donderdag 11 uur, ESPN. We zijn daar. El Salvador, ja. Lastige, taaie wedstrijd. Panama, Guatemala? Want kijk, niemand kijkt naar hen dan ook. Ja. Hè. Dat is weer het gevaarlijke. Dat is weer het gevaarlijke, zeg maar, voor Kijk, zo'n pool. ik heb Ryan Koolwijk, assistent van Suriname. Met hem gevoetbald bij Excelsior vroeger. Ik sprak hem laatst. Moesten we tegen zijn team spelen. Excelsior onder 16. Dik van verloren trouwens. Goeie ploeg. Ja, mag gezegd worden. BVO, leuke ploeg. Goeie graadmeter. Dus ik vroeg hem van, bro, is El Salvador nou beter dan Guatemala? Hij zegt, Guatemala is echt goed. El Salvador is meer kracht, fysiek, provoceren, racistische dingen. Guatemala kan Bali. Iedereen zegt dat. Ja. Ja? Dus, maar neem niet weg dat El Salvador ook geen makkelijke hoorde gaat zijn, man. Dus Maar Guatemala Panama, Guatemala is ook gewoon eigenlijk een topper. is Gewoon. een topper. Maar dat is ook een leuke game eigenlijk, want Panama is ook oké, hè? Panama is oké. Ja, daarom, juist. Snap je? Ja, dus, leuke pool, man. Shit. Wie gaat? Gaat Suri? Ga niet gunnen nu. Wie gaat naar die WK? Su. Wie? Ja? Su gaat hem pakken. Op basis van? El Salvador die ze thuis gaan pakken. Mhm. En dan heb je... Even naar de stand kijken. Nee. Guatemala uitpakken ze ook. Je moet 2 keer winnen, man. Suriname gaat 2 keer winnen, man. Ik wil iets meer gooien, man. Of ik ken nog eentje van jou. Bro, jij hebt mij een goede tune gegeven vroeger, man. Zeg het maar, man. Ik weet waar je naartoe gaat, man. Je weet hem, Ik hè? weet het. Zeg het maar, man. Zeg het maar. Amor en amoro. Ja, man. Boom, boom. Lekker, man. Amor en amoro. Ja, man. Dai mi lugu Die kunnen we ook gooien, hè? Hey, wat? Iedereen gaat uit van die... Dankjewel, man. Dankjewel, man. Ja, Gaan we man. hem gooien? Hey, wat? We gaan hem gooien, man. We gaan hem gooien, hè? Ja, Die man. gaan we gooien. Omoro dan amoro. Hey, shit. Hey, way back, hoor. Hey. Hij Die is heb ik steeds van jou, lekker. man. Die heb ik van jou, Dankjewel. Weet je, man. Su, het allerbeste. Ja, man. We gunnen Su echt, man. Ja, man. Su moet gewoon door. Wat? Nederland moet door. Ja. West is al door. West is al door. Noord is ook al door. Kom op, man. Die mini-documentaire gezien? Van? Ems? Nee, man. Supergaande. Nee, man. Ze gingen naar de kabel voor die wedstrijd. Ja? Hadden ze die beelden laten zien van Jer? Dat hij zo zeg maar... Ja, het was allemaal onderdeel van. Ja, hè? Klopt. Ik moet dat gaan checken. Shout-out Supergaande. Shout-out naar Cabo. Shout-out naar Cabo. Shout-out naar Broederliefde 100%. Ja, man. Wanneer komt Broederliefde met die tune? WK-tune. Ja, We hebben een WK-tune die nodig. gaat er komen. We hebben een... Bro. Het gaat sowieso komen. Ze zijn aan het borrelen. Ja, hè? Een beetje marineren. Ik hoorde Ems volgens mij op Phonics zeggen. Dat ze hadden aan hun gevraagd van wie heeft nou
beste WK-tune. En toen zei Ems, die moet nog komen. Ik moet zeggen, die van Dinges heeft mij echt heeft mij een sterke indruk achtergelaten. Die van Frankrijk, man. Ja, maar dat is geen WK-tune, man. Dat is Nee, super maar- egoïstisch, maar hij praat Nee, maar- alleen maar over Frankrijk. Maar omdat ze gewonnen hadden, heeft Het is het goed ja, uitgepakt. het is was het is pakkend, een lauwe was tune. pakkend, ja, Maar sterk, wat is, man. dat is jouw... Welke van Extreme? Ja, nee, juist. Ja, broer, hij praat alleen maar over Frankrijk. Nog een keer? Ja. Ik ben Frankrijk, ik ben het toch? Allee, Ja, je bent Frankrijk, bro? Bro. Maar goede tune. Ook op basis van dat ze hem gewonnen hebben. Is dat de beste WK-tune ooit gemaakt voor jou? Nee, WK-tune niet. Maar het bleef lang hangen, zeg maar. Ja. Weet je? Maar oké, je beste WK-tune. Ik stel die vraag dan even. Waving Flag. Ja, hè? Kenan, die is bij mij echt bijgebleven. Ja, man. Al moet ik zeggen, die Shakira was al Samina Mina. Ja. Nee, maar kijk, niet voor ons, maar voor de mensen, weet je, voor de kinderen die dansen op die tune, snap ik het. Maar Kenan, man, Waving Flag. Ik ben vlek, man. Die echt sterk, When man. I get older. Ja, sterk, man. Sterk. Ja, man. Sterk. Dat is Echt ook gewoon pakkend. Goeie En dat stem. was echt een WK-tune, maar dat was ook echt voor iedereen. Juist. Want iedereen heeft een vlag. Waving Flag, Dit, dat. ja, man. Nee, 100%. 100%. Die guy heeft nooit meer de tune. Oh, ja. Ja, broer. Als je een wereldhit hebt met klaar. een WK-tune, jij hoeft nooit meer te zingen, man. Ja, man. Als je papieren gewoon lekker op orde waren, broski. Nou, moet ik zeggen, het was geen WK-tune, maar dingen ging ook hard. Maar die pokken sowieso hard. Die Pharrell, Happy. Die pokken werd heel Ja? WK, elke warming-up, elke in de rust Happy. werd die pokken gedraaid. Ja, maar die hoeft ook niet meer te zingen, hè. Ja, die is ook, pensioen is ook gewoon gefixt. Shout-out Louis Vuitton. Maar nu zit Ems onder pressure niet. Waarom? Ik weet niet of ze muziek kunnen maken onder pressure. Ja. Het is iets anders dan Ja. iets maken in de studio. Dan Nu verwachten wij allemaal wel een tune. die zitten we te wachten op... Maar ik denk dat die boys juist onder druk het beste presteren, man. Broederliefde kan dat wel, toch? Natuurlijk, man. Broederliefde kan dat, man. Ze hebben, 14 weken op 1. Ze zijn ons jaren aan het vermaken met leuke tunes, deuntjes, 100. alles wat bijblijft. Als je een WK tune, ik ga niet zeggen dat gooien ze even uit de mouw, maar ze gaan er wel voor zitten. En dan weet je dat het komt. Bro, stel je voor, ze hadden La Banda nu gemaakt. Wat? Alleen die beat al. Alleen die beat. Broer, instrumentals, broer. Klaar. Klaar. Nee, oké. We gunnen het... Dus ze weten welke richting ze moeten opgaan, ja, zeg maar. dat is wel echt zo'n beat zo. Ja, man. Hey. Gaan we naar mijn Hens. Gaan we een wedstrijdje kijken van Cabo. Ja, man, lauw. Ja, 100%, tuurlijk. Ik ben echt benieuwd wat die pool gaat zijn, maar laten we... Kijk. Over kabel gesproken, ik zeg Montero. Oh, is zijn broertje, hè? Ja, leuk. Super dope. Leuk. Super dope. Hij komt even, broertje komt mijn veld op. Gelijk even een schouderduwtje geven. Donder over niet, man. Nou, hey. Maar zij zegt, waar speel je broertje? Oh, Sparta. was het Sparta? Ja, Sparta Pek Zwolle. Ja, nee, ik wist het niet. Ik zag alleen dat filmpje gewoon. Hij is het Super dope. Dat is super leuk, man. jeugdtalentje van Sparta. Jamiro natuurlijk meerdere clubs in Nederland in de jeugd gehad. Nee, maar Jamiro is niet normaal, ja. Ja, oké. Dat Jamiro was... Waarom speel je bij Pek dan? Ik weet het niet, man. Ik weet niet. Ja. Is het politiek? Is het politiek? Ik weet het echt niet. Want kijk, Ik begreep wel, volgens mij kan jij dat beter beamen, dat hij zelfs op de radar van Arne Slot stond toen hij bij Slot bij Feyenoord zat. Dat Slot Want- met hem in gesprek wilde toen hij bij in Maar daarom- Philadelphia maar daarom zeg, Unions, ja. maar daarom zeg ik, waarom, bro, waarom niet? Bro, Weet niet. kijk, bro, deze man kan echt zo goed voetballen, hè, bro. Ja, man. Maar of is het zeg maar de tijdperk van de sterkere middenvelders? Maar hij is toch een goede sterke. Ja. Hoe heb je het over fysiek? Juist. Op basis van hoe hij speelt is fysiek niet eens een Nee, maar kijk, vroeger was het meer, zeg maar. Ja. Vroeger was het echt, je weet toch, Sneijder, de Van der Vaart, Xavi, Iniesta. De jongens die, je weet toch, de kortere jongens die gewoon sneller spelen, Ja. heel Ja. bewegelijk. Maar nu, behendig ligt nu zie je, nu is eigenlijk de Tourams. de kasten. Sinds, je weet toch, kasten. de grote, de Valentes, Kudus, Timber. Ben je klein, maar dan moet je weet toch, Ja, fysiek zijn. Stamina. Gravenberg. Ja. Snap je? Ja, Is het misschien gewoon net een... Hoe je het zo uitlegt, kan ik me daarin wel vinden. Ja, van, oké, weet je. ik probeer iets te zoeken, want bro aan voetballen kan het niet liggen. Dan bro. moeten we Deze echt man is hopen, niet dan normaal. moeten we echt hopen dat dat het is, want... Want kijk, Frenkie is ook niet klein. Nee. Snap je? Maar ja, shout-out naar Bradas Montero.
Ja man, Dus, super leuk, dope. leuk om te zien. Real Madrid. Moet Hendrik gehuurd worden? Broer, Hendrik is niet goed genoeg voor Real Madrid. Vind ik. Vind ik. Is dat goed voor... Vind jij? Wat vind jij? Laat me het zo vragen. Broer, als het om Real gaat, wil ik... Nee, we praten klaar. Oké, kijk, Ai. ik heb nog niks van Hendrik gezien bij Real Madrid, van ik zeg van, ja man. Bro, Gonzalo, hoe heet die? Wie? Die andere toch? Gonzalo. In FIFA. Die jongere. Ja. Ook een bankspeler. Bro, hij is veel beter dan Hendrik, vind ik. Bij die World Cup zag je al, zeg maar. Ja, hij is gekilder. Bro, wat? Ik zag 2-3 wedstrijden van hem. Ik zeg, waarom zou je Hendrik kopen? Als je Voor die hype dat... hebben ze. En daar gaat het mis van mij. Maar jij zegt nu verhuren. Aan welke club zou je Hendrik verhuren? Zeg gesprekken. Voel hem? Ook, Waar? Maar in Spanje hebben ze ook... Interesse. ja. Ik heb niks van hem gezien. Ah, maar- Kijk, ah, maar- er zijn vast leuke goals van hem. En dingen die ik heb gezien Helemaal op YouTube. Jawel. Hij zag gelukkig wel. In Brazilië, dat hij zijn ding Oh, doet. daar, ja, oké, Maar daar. bij Real heb ik nog niet... vorig jaar was hij een paar keer ingevallen. Was hij wel belangrijk in Copa del Rey en zo. Ja, maar Gonzalo ook. Als die Gonzalo heet, hè. Want hij heet zoiets. Maar... Hij ook, want ze stonden in Copa del Rey stonden ze 2-2. Die man kwam erin. Copa uit. 3-2 winnen. Door die Gonzalo. Daarna, weet je nou, die FIFA World Cup. Bro, Ja. man heeft stuk gemaakt. Shout-out. Gewoon rustig blijven zoals Arda. No, hij moet gewoon, bro. Kijk, weet je wat het is? Arda is een hele andere niveau, man. Maar kijk, weet je wat het ook is? Bij Arda is het ook een trainer-tory. Snap je? Arda onder Ancelotti, je kan niet veel verwachten, want Ancelotti is niet een voetballende trainer. Ancelotti is gewoon een trainer, hij houdt het dicht. En hij heeft de juiste spelers om een counter uit te voeren. Sabi Baliman. is een ballyman. Ja. Paasjes, alles. Ja. Alles is gewoon voetbal bij hem. En dan een speler als Arda, dan is heel normaal dat zo'n speler gelijk zeg maar een basisspeler wordt. Ja. En dan een... Over wie hadden we nou? Arda. Nee, hoe heet het nou? Een Hendrik. Een Hendrik, als een nieuwe trainer ergens komt en je bent niet in die pickorde, Dan wordt het lastig. dan wordt het heel lang voor jou wachten. Het seizoen het duurt nog langer dan ook, hè? Niet één, en het is zijn eerste seizoen, dus als zijn eerste seizoen zeg maar nog, en zijn eerste seizoen gaat niet zo slecht. En bro, hoe je het went of keert, Vinicius is nog daar, dus op die linksbuitenpositie hebben ze die Vinicius-Rodrigo beef. Dus Mbappé... Over spits gaan we niet hebben. Pak maar door. Dat je zijn naam überhaupt noemt, bro. In de spits heb je Mbabamba. Waar gaat Hendrik spelen, Miromazima? Want Mbappé kan niet naar links, want daar hebben ze al twee mensen die... Ja, hij moet het positief zien. Hij zit in ieder geval bij de wedstrijdselectie. Op de bank. Ja, soms ook gewoon... Shout-out naar Rayo Vallecano. Die hield de Real op een 0-0. Dus My guys. we komen weer dichtbij. My guys. En Barcelona won 2-4 bij Celta de Vigo. Wat ook niet altijd even makkelijk is. Hebben jullie altijd ook over Forbes? Maar kijk, zie je? Maar kijk, oké, Noshman. We hebben een podcast, dat is goed, je hebt gelijk. Hij heeft, Nee, maar ik bedoel niet Ajax spelen, maar ik bedoel... Nee, ja, Elke speler die bij Ajax komt, spelen ze niet goed, maar wanneer ze weg... zoals echt die Antillanen zeggen, mitata douche. Maar kijk, ik hoor je. Kijk, ik zei het net al, voordat we aan het filmen waren. Barcelona heeft een tactiek met heel hoog druk zetten en een buitenspelval in te zetten. ja, we moeten ophouden met die man. En ook, Ja, we moeten ophouden met die man. we krijgen daardoor zoveel goals tegen. En zelfs een type Forbes, die niet de voetbalintelligentie heeft van een gemiddelde goede voetballer, scoort 2 keer tegen Barcelona. En het is niet iets wat eens in de zoveel tijd gebeurt. Het gebeurt structureel elke week, waardoor teams makkelijk scoren tegen Barcelona. Ja, maar wacht, nu moeten we ook eerlijk zijn, hè. De eerste seizoen heeft het geholpen. Het heeft geholpen. Ook, Snap je? ja, maar nu... Teams Ja, weten ook van, wacht oké. even. Barcelona Dat zet moet je hoog zeggen. druk. Dus nu, als Barcelona die laatste lijn hoog inzet, moet de middenvelder lekker aan de binnenkant gaan lopen. Juist. Dat maakt niet uit. Als Ja. stiftje, schiet je, met je hak, met je punt. Maakt niet uit hoe Of snel is je het bent. Ingi? Is het Ingi? Oh, Ingo. Ingi? Hoe heet je Hij dat? was wel een bepalende factor daarin. Maar ik denk ook op het niveau, je boy Araujo,
Wie is de boy, bro? Waarom zeg je mij boy, bro? Is je boy toch? Is wie? Wie de boy, bro? Cappy, hè? Hey, donder op van mij, hè, man. Was Barca zo slecht of was Club Brugge ook? Nee, het is gewoon die buitenspelval. Het is die buitenspelval. Barcelona was niet slecht. Club Brugge was ook door die buitenspelval Ja. gedeelte kwam Je helpt- Club Brugge gewoon. Je helpt tegenstander Ja. gewoon om gevoel te geven van hey, tegen Barcelona is vandaag wat te halen. Ja. Als Celta de Vigo dat kan Club Brugge dat ook. Als Elche dat kan. Tegen Real ook. Was dat ook niet, hoor, die gewoon? Ja, je lacht. Elche. Jeetje, maar goed. Shout-out Tegen naar Real Forbes. was dat ook zo. Ja, die boys, die teams. Hij was selecteerd voor Portugal. Ja, Ja. Ik denk als wij tegen Barca scoren dat we ook geselecteerd worden. Maar goed. Oh nee, hoor. Nee? Hey, Mega loopt al jarenlang te Hij moet scoren. tegen Barcelona scoren. Oh ja, oké. Nee, is goed. We gaan doorpakken. We gaan naar... Bontardi. Nee? Die telefoon wordt nog niet opgenomen, hoor. Nee? Nee, we zijn er nog niet, hoor. Oké, maar wacht. De selectie. Selectie, 2 nieuwe namen. 2 imitaties. 2 nieuwe namen. Paulina, Kan je daar wat meer over vertellen? Talent. vierde klas, vierde divisie. En vierde niveau. Ja. Vierde niveau Tweede. van Duitsland. Wat vind jij daarvan? Hij traint wel met de beste. Hij traint wel met één soms. Kijk, weet je wat het is? Ik moet ook gewoon eerlijk zijn. Ik Dat lijkt me verstandig, ja? gun Locadia heel veel. Want Locadia is gewoon eigenlijk onze beste spits. Maar als ik eerlijk ben, het enige wat ik van Locadia vroeg altijd in deze proces was dat hij gewoon op zijn minst, zeg maar, fit wordt. En Maar wacht even. Je had het vorige uitzending ook over professionaliteit. Denk je dat hij daar niet mee bezig is? Want volgens mij ergens, als je ermee bezig bent, moet er ook resultaat komen, toch? kijk, dat is gevaarlijk om te zeggen, omdat je weet niet wat iemand doet. Oké, zeg maar. Kijk, oké. we weten het niet. Ja, weet je wat er in het achtergrond... Snap je wat ik bedoel? Ja, Want oké. misschien doet hij gewoon wel zijn oefeningen. Misschien traint hij wel gewoon. Ja, Snap je? Maar ja. is het echt gewoon wedstrijdritme? Want kijk, bijvoorbeeld, je kan wel zeg maar je kan oefenen voor een marathon. Mhm. Maar als je in een wedstrijd 40 sprints moet maken, is dat een hele andere, vraagt dat voor een hele andere Intensiteit. training Ja. dan een marathon. Snap je wat ik bedoel? Dus misschien heeft hij wel de longen daarvoor, maar misschien is het dan net zeg maar niet de sprint stop. Want de laatste wedstrijd, moet ik eerlijk zijn, Nee. nee man, het zag er niet fris uit. Kwalitatief, Ondanks dat hij heeft gejointa. ook kijk, kwalitatief Ja. is het, bro, kwalitatief gaan we niet praten over die man. Ja. Snap je wat ik bedoel? Het is echt Het is fitheid. de beste spits van Curaçao. Maar de fitheid. Nu heeft hij de Curaçaose nationaliteit. Die man is de beste spits van Curaçao. Maar Helaas het komt er niet. En wat we ook nog moeten toevoegen daarbij is de manier van voetballen, wat de Curaçaose elftal nu laat zien. Ze bedienen geen spitsen, bro. Snap je? Ze bedienen geen spitsen. Spitsen moeten zich mengen in het spel om Veel überhaupt arbeid te verrichten, dit, dat. om überhaupt zeg maar, in het spel aanwezig te zijn. Want het is niet zeg maar van het wordt opgebouwd en Ze worden bediend. ja, het wordt opgebouwd en je krijgt een mooie voorzet en je kan koppen of zo. Snap je? Of je krijgt een mooie steek. Je doet een loopactie en je krijgt een mooie steekbal en je staat 1-op-1 met de keeper. Ja, het ik zit heb dat er- niet gezien, zeg maar. Nee. Snap je? In de wedstrijden die we hebben gekeken. Heb ik dat niet gezien. Dus het is jammer. En ik zou eigenlijk, bro, zonder club, maakt niet uit, boeit mij niet. Ik zou Locadia altijd Dat meenemen. zei je producer net ook, man. Ik Jij zou Locadia meenemen zonder club. ik Ook op zou- basis van hoe fit hij nu is. ik zou hem altijd wel willen meenemen, maar Oké, nu hij er niet bij is, wie zet je in de spits? Castanero? Castanero moet gewoon beginnen. Castanero moet gewoon beginnen. Paulina, heel leuk dat hij bij is gekomen. Maar kijk, je weet toch, we kunnen ook gewoon dieper daarin gaan, want ik heb naar die persconferentie gekeken van Dick Advocaat. Soms lijkt het alsof die man niet eens weet wie er geselecteerd wordt. Ik zweer het echt waar. Want, bro, real shit, bro. Ga terugkijken. Kijk, ik kijk heel veel naar intonatie. Ik kijk heel veel naar, zeg maar, naar randzaken. Dus hoe iemand zeg maar, praat, hoe iemand zeg maar, welke bewegingen. Misschien ga ik te diep in shit. Kan. Maar er werden 2 namen gegeven aan die man. Die man zei, daar pak je me niet aan.
Snap je? Ik ben al klaar met jou. Snap je wat ik bedoel? Ik ben klaar hier. Ik ben klaar. Ik ben snel klaar met jou Maar dan. wat was het, blaadje of voor? Broer, ik weet niet wat, want je zag het niet. Hij was op Zoom gesprek. Dus bro, Jezus. 2 namen worden genoemd. Ja. Klopt dat wel? Even kijken. Je kijkt naar beneden, staat iemand van nu ga je opzoeken. Ja, nee, getalenteerde speler is linksback. Heb jij die mama geselecteerd? Of moeten we even, zeg maar, toch? Maar wacht even. Inspector Gadget gaan spelen? Ik lach, maar is niet Ranga. Ja, broer, het is om te lachen. Ja, het is om te lachen, want broer, dat kan niet. Nee. Die gevoel moet je mij niet geven. Ja. Misschien weet je, Ik misschien denk weet dat je alles gewoon. Je moet niemand van Cura die gevoel geven. Ja, maar Publico. Snap je? Dus misschien hebben andere mensen het niet gezien. Misschien ben ik weer iets aan het uitlichten. Dat iedereen nu gaat terugkijken. zoeken. Snap je? Excuses, Dick. Maar jeetje mina, dat is niet de indruk die ik wil krijgen. Ik denk niemand. Snap je wat ik bedoel? Want dit is het, broer, 2 namen worden genoemd. Je kijkt naar een blaadje. Broer, jij moet dat uit je hoofd weten. Jij bent dik advocaat. Jij hebt mensen geselecteerd. Jij weet wie geselecteerd wordt, neem ik aan. Dus, ja. Oké. De volgende naam. 2 namen, toch, zei je? Ja. Hoe heet die linksback? Van NSC. Tron. Vonville. Ongeveer, ja. Vonville. Ja. Net spelen ooit. Beetje backup voor Floranus. Ja, bro, op linksback gaat niemand spelen. Bro. Niemand. Shutdown. Shutdown. Ja. Lockdown. Shutdown. Is gewoon... Maar kijk, sorry. Hij was geschorst afgelopen... Ja, maar hij gaat nu weer gewoon spelen. Ja, ja. Maar hoe heet het nou? Dick zei ook gewoon van... Kijk, ik heb niet het gevoel dat deze spelers gaan spelen. Want Dick zei ook gewoon van... Dit zijn gewoon spelers voor de toekomst. Dus het is altijd leuk, zeg maar, om zulke spelers erbij te hebben. Dit, dat. Oké, voor mijn gevoel moet je nu niet mensen gaan kijken voor de toekomst. Is dit de juiste timing, zeg maar? We moeten door. Dat ben ik. Ja. Maar in de defense van Dick Advocaat en FFK... Van de Hurk wilde gewoon niet komen. Hij werd gewoon hij werd gevraagd. Ja. Hij wilde niet komen. Goeie spits trouwens, hoor. Scoort makkelijk bij Roda. Doet zijn ding. Eerst was het, zeg maar, een aantal jaren terug was het met zijn knie. Kunstgras gedoe. Kunstgras, bla bla bla, knie, bla bla. Oké, cool. Nu wordt het weer gevraagd. Hij staat er niet voor open. Oké. Dus hun selecteren door. Hun komen bij Paulina. Cool, je weet toch? Ja. Is geen stress. Ja. Maar als Dick zegt van, dit is voor de toekomst. Ik denk niet dat je in 2 wedstrijden met de toekomst bezig bent. Zeg maar. Ja. Snap je wat ik bedoel? En 2 de belangrijkste wedstrijden voor Misschien wil hij een signaal afgeven, maar het is niet het juiste moment. Waarom ga je nu een signaal afgeven terwijl nu het belangrijkste moment is van de geschiedenis van Cura? Ik heb het sinds de vorige aflevering al gezegd, we moeten naar Dick gaan kijken. Dat heb ik al gezegd, want het begint nu wel eng te worden, zeg maar. Snap je? Ik denk dat de volgende aflevering Bad Guy gaat komen. Nee, dat moeten we niet hopen. Ja, nee, maar We moeten gewoon goed spelen tegen Bermuda. Goed tegen Bermuda spelen, winnen. En dan... blijft Bad Guy Lusu. Ja, blijf... Misschien komt die feestje met ons vieren als Cura door is. Daarom zeg ik. Bad Guy komt binnen. Bad guy broer, want bad guy is super hypocriet, hè. Als Cura wint, is bad guy met hun, hè. Bambasila! Hey, Yo, wat? hij komt binnen. Ja, nee, oké. Bad guy is super hypocriet. Oké. Snap je? Shout out naar Bad Guy. Bazoer. Ja, geblesseerd. Zogenaamd. Hoezo zogenaamd? Kijk, wow. Hey. Nee. Hij is geblesseerd. Maar Nee, maar hij is echt geblesseerd. Maar Hij is wat, echt geblesseerd. je hoorde wat hij zei, hè? Hij zei zogenaamd. Toen ik heb gezien dat hij niet kwam, dacht ik gelijk... Nee, maar het ding is, om eerlijk te zijn, bij zijn Turkse team heeft hij ook niet gespeeld. Dus hij is echt geblesseerd. Het rare wel is, Dick was super duidelijk van, ja, hij heeft 4 jaar niet gespeeld op middenveld. Dus ik zie hem niet als een middenvelder, hij is echt een verdediger. Ja, verdedigingslinie, duo is gewoon dicht. Kari, Obispo, die hebben goed gespeeld, dus niemand gaat dat weghalen. Als je dan zeg maar Felida in plaats van Bazoer daar weer selecteert, dan zag je Bazoer ergens toch wel als een middenvelder. Of je moet dat echt verklaren. Heeft niemand daar een vraag over gesteld aan Dick? nog niet. Persconferentie moet nog komen, dus... Dan zou hij weer naar beneden kijken, of niet? Bro, ik hoop het niet. Ik hoop dat je weet wat de fuck hij gaat zeggen nu. Maar ja, dus het is raar. Het is raar. Maar ja. Ja.
Nu heb je gewoon je Velida. Velida komt gewoon. Velida heeft altijd bank gezeten onder Dick. Dus je weet toch. Combinatia, Bakunas gaan gewoon op het middenveld spelen. Dat is gewoon de vertrouwde 11 eigenlijk. Vertrouwde 11. Bermuda uit. Ja? Ja, moet gewoon winnen. Je moet gewoon winnen. Hun gaan verdedigend. Ik denk, hun gaan gewoon verdedigend spelen. Denk, Ik zou niet Is met... daar kunstgras of natuurgras? Ik denk natuurgras, hè? Ik denk niet... Als je, Niet de beste ook. Nee, dat zijn niet de beste. Komkommers groeien daar en zo, denk ik. Dat zijn de lastige. Ze sproeien niet. Het is gewoon droog. Bawa, pakken. Als je tegen een verdedigende team die gaat inzakken, zou ik eigenlijk... Kijk, Castaner gaat spelen, maar ik zou niet met Castaner spelen. Ik zou dan gewoon met Sontje Hansen spelen. Sontje Hansen, Antonissa aan de andere kant, Noslin of Arjani Marta. Want Arjani Marta is ook al 3 à 4 weken supergoed bezig. Je zou niet met Margarita starten. Nee. Je hebt balbezit nodig. Tegen een team die gaat inzakken heb je balbezit nodig. Ja. Margarita heeft me genoeg wedstrijden laten zien dat hij geen balbezit kan houden. Niet lachen, want ik ben gewoon serieus. Ja. Maar ik denk gelijk aan hoe je vorige aflevering... Maar hij heeft me gewoon een aantal wedstrijden laten zien dat hij niet balvast is. En tegen zulke wedstrijden heb je gewoon een voetballende voorste linie nodig. Dan zou ik gewoon Sontje Hansen in de spits, Noslin of Marta rechts, Antonisse links. En dan de middenveld weet je al eigenlijk. Rechtsback weet je. Eigenlijk weet je de opstelling al eigenlijk. Want staat al. middenveld en achterin weet je al. Ja, het is voorin... Het is gewoon voorin wordt het nu gehutst. Dick zou vast wel iets uit zijn toverhoedje weg. Ja bro, hij kijkt naar een blaadje bro. Ik weet niet wie hij selecteert bro. Oké, nou... We hopen. Heel veel succes. Shout-out naar die boys. En we gaan erop terugkomen. Dan gaan we een tussenevaluatie doen. En dan gaan we daarna naar... Sideline gaat regelen dat we naar Jamaica gaan, man. Met die promo van jou moeten ze wel wat betalen. Ja. Dan moeten we snel gaan vliegen, man. Ja?